En alweer bataljon. Ja, en Vos ga ik nu schrap zetten, want we gaan het een beetje hoger opzoeken. De Vosschub moet u gooien. Dus ik heb voor de revue. Het is zoiets. Daar gaan we. Maar uiteindelijk zijn we rotten. Uw aandacht voor het volgende. Telegram van de papegaai. Zittend, 7 januari 2017. Wie besloot van Vosmarot en zijn Wieserraad is benoemd tot Prins Carnaval 2017 de heer Bart Offerman. Het prinselijk paleis is gelegen aan de Vieverweg nummer 8. Zijn hoogheid zal regeren over een Marotterie en de eeuwenoude Zittische vastgeloven onder de naam van Stadsprins Bart II. De plechtige installatie van zijn hoogheid zal plaatsvinden op zaterdag 21 januari in de show. De receptie van Stadsprins Bart II wordt gehouden op zondag 22 januari om 1:30 in het Forum aan Engelenkampstraat. De Wieserraad, Marot is Zitdag, Vorst Frits de Eerste. Dank u.